mooie Zuid-Tirol. In de Dolomieten. Ze komen al zo'n 20 jaar. En nu vraag je je misschien af van hoe kan ik nou het beste mijn wintersportkleding uitwassen? Dat ga ik je in de volgende filmpjes uitleggen. Let wel op, ik doe het op mijn manier. Dus niet op de manier zoals misschien professionals het zeggen. Maar ik doe het op de Diana manier. Dus blijf me volgen. En bekijk de video. Nou, wat dus bijvoorbeeld een hele lekkere geur is voor je skikleding, vind ik de Dolce. De Dolce is een wat zachter, poederachtiger geurtje. Dus het is niet al te heftig, niet te sterk. Agatha is bijvoorbeeld ook heel erg lekker, maar die heb ik natuurlijk nu niet bij me op de piste. Dus ik had even zo eentje meegenomen vanuit huis. Pak je bijvoorbeeld de Dolce, is ook lekker voor de kinderskikleding. Maar uiteraard ook voor de volwassen skikleding. Dus gebruik een heel klein beetje in het wasverzachte bakje. Je gewone wasmiddel erbij. Je kunt eventueel nog de Harmisol erbij gebruiken. Voor het waterafstotende laagje. Maar ja, daar heb je hier in de Dolomieten eigenlijk geen last van. Dat je last hebt van natte wintersportkleding. Hier schijnt bijna altijd de zon. Ja, wat kan ik nog meer vertellen? Je bergt het op. Het ene jaar, het volgende seizoen pak je weer je wintersportkleding tevoorschijn. En eigenlijk ruikt het dan nog net zo lekker als dat je het net uitgewassen hebt. Dus ik zou zeggen, probeer dit gewoon dus. En top tip. Nou, we zijn weer thuis van vakantie. Gelukkig heel weer thuis gekomen zonder gebroken benen, et cetera. Omdat ik al een paar keer de vraag heb gekregen van hoe was je nu eigenlijk skikleding uit, wil ik jullie dat graag voordoen, hoe ik het dan persoonlijk altijd doe. Hè? Nou ja, zoals jullie zien begint het met sorteren. Ik heb een draaisel gekleurd. We waren dit keer met z'n tweetjes, dus dan valt het mee qua skikleding natuurlijk. En een draaisel zwart-wit. Sommigen van jullie vinden het ook wel lastig om zwart-wit geprinte kleding te wassen. En dan vragen ze mij ook van, nou, hoe was ik dat nu eigenlijk? Doe dat altijd gewoon binnenste buiten. Dan heb je geen problemen met doorlopen of wat dan ook. Je kunt er voor alle zekerheid ook nog zo'n doekje bij doen. Hoeft niet, want ja, ik doe het altijd zo en dat gaat eigenlijk altijd prima. Maar ik begin dus met deze skikleding. Die gaat eigenlijk op precies dezelfde manier. Dus gewoon binnenste buiten draaien. Wel een beetje op kleur. Dus stel dat je nu bijvoorbeeld een rood skipak met een zwarte broek. Doe dat dan ook bij elkaar. Ook weer binnenste buiten. Dus doe niet je rode skibroek bij je zwart-witte kleding. Dat zou ik dus niet doen. Dus nu begin ik met deze skikleding. Ook weer lekker binnenste buiten. Doe daar een klein scheutje wasmiddel bij. Het nieuwe wasmiddel van Le Sensi di Elda. Gaat echt perfect met je wasparfum. Heb je geen kans dat de geuren door elkaar heen lopen qua. Dus dat is eigenlijk wel heel fijn, die Le Sensi di Elda. Ik gebruik voor deze keer dan de Diamant Eline. Ik ook altijd lekker fris. Ja, ik doe het uit de losse pols. Ik ga dus in een spoelbakje van de wasverzachter. Ik doe het dus uit de losse pols. Ik doe niet met doseerdopjes. Nou, die doe ik op een powerwash programma. Dus een kort programma, niet al te lang. Doe dat niet op een katoen programma met 1600 toeren. Want dan komt het er niet normaal kreukelig uit. Dus dat is niet fijn. Je doet hem dus op een kort programmaatje, wel 1400 toeren. 40 graden is prima. Even kijken, voor de rest, wat moet ik... Ja, impregneren. Kun je in principe doen als je dus zo'n waterafstotend middel wil gebruiken. Ik doe dat niet, maar mocht je dat wel graag willen, dan kan dat dus prima. En dan dit programma draaien dan. Voor de rest heb ik eigenlijk, dan gaan we gewoon het programma draaien. Waarom doe ik hem op 1400 toeren?
Doe je hem op minder toeren, dan haal je je was veel te nat eruit. En is je skijas en je skibroek nog zeiknat als je eruit haalt. En loopt het water aan alle kanten eruit. Dus doe gewoon op 1400 toeren perfect. Dan kan het bijna niet misgaan. Nou. Nou, de wasmachine is klaar. Dus ik haal de was eruit. En die doe ik vervolgens in de... Oeps. Droger. Zoals je ziet heeft hij goed gecentrifugeerd. Je ziet ze al liggen, mijn vrienden, de droge ballen. Doe die er lekker bij. Draai ze niet op een al te heet programma. Doe ze bijvoorbeeld eerst op het kastdroog. Dat is prima. Mochten ze daarna, mocht het dan nog klammig aanvoelen, dan adviseer ik het om verder op een droog rekje of lekker buiten in de waslijn verder goed aan te drogen. Heel veel succes!